mezelf graag voor de mooie introductie. En ik fluisterde net even met de man dat ik even wilde afstemmen of ik het mag zeggen. Heel veel mensen die vragen mij al jaren wanneer komt de heruitgave van je boek uit over incest. Want ik ben een voorloper geweest door het boek te publiceren. Sinds vorig jaar is er een groot debat, discussie internationaal losgebarsten, wat ook nationaal invloed heeft, het MeToo-debat. Mijn boek is in 1996 verschenen, heeft de kaft van de tweede druk gezien. En ik heb nu met Frank afgesproken dat hij een herpublicatie gaat uitgeven met een aantal nieuwe hoofdstukken erbij, die ik nu dus aan het schrijven ben. Dus ik hoop dat we moeten nog afspraken maken. We hebben al afgesproken dat het komt, maar data en dergelijke moeten nog worden afgesproken. Dus volgend jaar valt er weer wat te vieren, denk ik. En ik vind het heel mooi dat hij mij hiervoor heeft gevraagd. Jeet Narayan. Ik ben meertalig opgegroeid in Suriname. Nederlands, hè, de school, de officiële taal. Het Tsunami thuis met Hindi. Sranantongo thuis en op straat. En Engels ook. En op school Spaans erbij. Hier in Nederland zijn er heel weinig mensen met wie ik Tsunami kan praten. Ik hoor het wel dagelijks op de radio. Dus ik heb van tevoren even met mijn moeder geoefend. We hebben heel veel plezier erbij gehad. Want ja, Jeet Narayan, dat is een man. En hij schrijft hele mannelijke gedichten. En ik vertelde net aan Walter toen ik binnenkwam van ja, dan moet je dus echt... Moet je er echt even plaatsen in zijn emotionele zijn toen hij die gedichten schreef. Dus ik hoop dat ik hem recht doe. Ik ga eerst de Nederlandse versie lezen, zodat ik begrijp waar het over gaat. En dan de Tsunami versie. En bij Tsunami is het mooi omdat het gaat vooral om de klanken die je hoort als je de taal niet verstaat. Dus als ik de Tsunami-gedichten lees, is het misschien fijn voor u om het met uw ogen dicht te beluisteren. En dan hoor je de klanken op de een of andere manier beter. Weet je hoe lang het is geleden? Tijd is niet wat ik wil weten. Hoeveel woorden heeft liefde niet geheten? Hoeveel bloemen hebben ons niet ontroerd? Hoeveel sluiers waren het die schoven? Hoe hard is er niet aan woorden getrokken door ons? En hoe groot werd de afstand die ze overbrugden, liefste? Hoor de fluit spelen en mij zingen dit lied. Liefste, overstijg de hoge muren, fladder als bergvogel omhoog. Liefste, drijf op de lichtste wolken. Naar de kleuren van de regenboog. Liefste, doe de ramen open. Kijk naar de bedroefde wei. Zie daar de gevallen bomen. Waarom toch raast de storm voor het getij? Betaalheid toch? Kiep naast het term, beetje klein. Zo maak je hem kijken, pariparwa. कितना से सब प्यार के नाम ना रहा कितना से भूल हम लोग के ना उतर करीस रहा कितना से पता मिल के ना सब घसक कर रहा कितना कस कस के सब धोना हिचाई ले रहा धम से तो से ही चाहते ही चत ही लोग में अंतर लफा कितना कि ये सब में संबंध रह गए Rahat tebo obbe. Sunana. Basuri baje hai. Aur humse gawaah hai ee geet. Ucha diwaliya chhod ke piya utha. Jaise pahariya panchi akas mein ur ja. Bahcha tu sab se halluk ghata pe. Akas mein dhanuswan ke or. Khirkiya khol ke
taak morbalen. Dekna, kitna udase hai maidan me. Pelwa paral hai hua. Dekna sare ke. Tufanwa pahilwe ayoke. Phek de sabhan ke. Kahai ke. Ik zing het droeve lied van liefde, die ik al kende de vroege jeugd, die verkoop is achtergebleven. Volwassenheid geeft en vraagt om woorden die liefde bewaren, maar niet zonder treurnis voelt zij het gemis. Ik zie je niet, al weken niet, weg uit mijn gezichtsveld, maar niet uit mijn hoofd. Vrouw, je liefde heeft geschitterd als druppels dauw. Ze dampte weg in de vroege ochtend. Ik zie je niet al jaren niet. Geschitterd als vuurvonk hebben de blaren van het geluk. Vrouw, je liefde was mij één volle blik vol. Ik kijk er nog naar. Nu nog steeds naar. Pyaar ke udasi geet hum gaayla. Janila hum oke appan bita bachpan se. Hoi ke koila, o humar piche paral hai. Jawani chahi aur poochhe hai sabhavan ke, jeman pyaar bachai ke rakhal hai. Baki na ki gar pira ke, ui kamtai ke mahsoos kare hai. Dekhila na hum tohe haptan na. आंखी के दर्शन से बकी ना की हमार मगज से दूर औरत तोहार प्यार के चमत्कार जैसे उसके बुनी रहा सुखा गई लो सबेरहा के सूरवे में देखिला ना हम तो है बरसन से ना चिंगारी इस चमकव झलका सौभाग के औरत तोहार प्यार हमार खात रहा है तो बकी एके भरल आंख के ज्योति तक ताकि हम अब्बे तलक उधरे एक भाव